Gulpener vastelavondsfinale. En we openen dit geweldig feest samen met Romana Smets, vastelavondsvierder van het vorig jaar. Dan hebben we voor de jeugdprins Sam en Hofner Darren van de Garenkiekertjes. En voor hebben de twee shoots verkleide vastelavondsvierders van deze merit. Voor hebben Judith en Jan. Hey! Maar helaas, dames en heren, zonder mijn vaste collega, mijn leven, Rob Dijks. Die is helaas even uit de running, wegens een ongeluksje. Maar ja, er zit ongetwijfeld voor de televisie te loeren. Rob, namens ons allemaal, heel veel beterschap en tot gauw. Kus. En dames en heren, ja, je ziet het. Ik heb iemand anders neven me staan. En je kent hem allemaal wel, hè. De presentator van vandaag, Erwin Lennarts. Dankjewel. En we hebben nog dit jaar weer een geweldig programma. Met artiesten uit het zuiden, maar ook uit het noorden, hè. En iedereen mag uit volle boos metzingen. Ja, en dat hebben we natuurlijk ook al geoefend. Maar we gaan dadelijk beginnen met een man. Ja, dat kent ze niet zonder hier in Gulpen. Want jaren geleden, wie hier het LVK heeft gewonnen, toen is het idee hier ontstanden. Daar achter die deuren om hier die geweldige grote Gulpener vastelavondsfinale te maken. En dat doen we nu al voor de 13e keer. En het is altijd weer een geweldig feest. Ontvang hem met een groot applaus, de ambassadeur van Gulpen. Natuurlijk, hier is er Frans Kronenberg. Der ganze Welt geht singen. Wie der Herr Gott immer hat gemacht, hat über was ein Sieger die gesungen. Ja, ich wie immer gut singt da. Ist von Liedschap in der Luft gesprungen. Sagt, ich komm hier noch drüber. Dit stukje wel is niet goed. En dan ik huren. Wie de Herr van Limmer had gemaakt. Doch jeder Platz nog niet de smaak. Wat een feest, hè? De wereld is een wonder, de wereld is zo schoon. Zeker hier in Limburg, het landje waar ik woon. Die schoenen niet te lijven, die vriendschap en plezier, dan voel ik niks zo. En dan gaat voor wie er een groot Limburg had gemaakt, had er was en zeker wie gezongen. Jo, hij kon die Limburg goed zien daar. Hij is van vriendschap in de lucht gesprongen. Hij zag, ik kom hier nog terug. Dit stukje werk is niet goed. En dan gaat voor wie de Herr van Limmer had gemaakt. Toch heel het kans nog in de smaak. Voor op de hier van feesten, daar is toch onze zin. Ook met vastelavond, dat zit gewoon erin. We samen al plezier, dat doet voor het plezier. Drum zingen we immer. En dan gaan we. Wie de Herr van Limmer had gemaakt. Super, had er was en zeker die gezongen. Ja, ik kom die Limmer goed zien daar. Hij is van Liedschap in de lucht gesprongen. Hij zegt, ik kom hier nog terug. Dit stukje wereld is niet goed gelukt. Wie de Herr Gott Limmer had gemaakt. Toch heel het kans nog niet de smaak. Wie de Herr Gott Limmer had gemaakt. Had er was en zeker wie gezongen. Jo, hij kon wie immer goed zien daar. Hij is van Liedschap in de lucht gesprongen. Hij zag, ik kom hier nog terug. Dit stukje wereld is niet goed gelukt. Wie de Herr van Limmer had gemaakt. Doe
was noch meine Schwach. Ja, lieflu, vastelavond vieren Limburg. Wat een pracht. Hier te Meidengulpen. Dit is alleen maar van dromen. We gaan feesten. Niet lang kletsje. En een leuke medley. Je kent het allemaal. Laat ik huren. Hier komt er. En die handjes gaan klappen. Viva, oh viva Tirol. Lehmlosen Kindern, Hände an den Pol. Ja, so tanzen wir hier durch den ganzen Saal. Macht alle mit und singt es noch einmal. Viva, oh viva Tirol. Wir tanzen über Tisch und über Stuhl. Ja, ist das nicht ein billiger Tiroler Wald und nach Hause gehen? Nein, auf keinen Fall. En dan ben ik hier. Viva, oh viva Tirol. Lederhosen, Dirndl, Hände an den Pol. Ja, so tanzen wir hier durch den ganzen Saal. Macht alle mit und singt es noch einmal. Viva, oh viva Tirol. Wir tanzen über Tisch und über Stuhl. Ja, ist das nicht ein billiger Tiroler Wald und nach Hause gehen? Nein, auf keinen Fall. Und singen! Rosamunde, schenk mir dein Herz und sag ja. Rosamunde, frag doch, wie geht's die Mama? Rosamunde, glaub mir, auch ich bin dir treu. Denn zur Stunde Rosamunde ist mein Herz gerade noch frei. En dan ben ik hier. Rosamunde, schenk mir dein Herz und sag ja. Rosamunde, frag doch, wie ist die Mama? Rosamunde, glaub mir, auch ich bin dir treu. Denn zur Stunde Rosamunde ist mein Herz gerade noch frei. Denn zur Stunde Rosamunde ist mein Herz gerade noch frei. En die handjes gaan klappen. Helder. Super. Du kannst nicht immer 17 sein, Liebling, das kannst du nicht. Aber das Leben wird dir noch geben, was es mit 17 dir verspricht. Einmal da wirst du 70 sein, dann bin ich noch bei dir. Denn du bist immer, immer geliebt von mir. Mit dir ist jeder Tag so wunderschön. Drum soll die Zeit mit dir so weitergehen. Du kannst nicht immer 17 sein, Liebling, das kannst du nicht. Aber das Leben wird dir noch geben, was es mit 17 dir verspricht. Einmal da wirst du 70 sein, dann bin ich noch bei dir. Denn du wirst immer, immer geliebt von mir. Ja, du wirst immer, immer geliebt von mir. Halleluja, Halleluja. Sind unsere Girls nicht wunderbar? Du wandelt uns ins Blut im Chor. Halleluja, Halleluja. Das Paradies ist längst
schon da. Halleluja. Halleluja. Wir kommen vor. Ohne Musik geht nichts, ohne Sang und Klang. Ohne dass es lustig ist, bleibt doch keiner lang. Ohne Musik geht nichts, wär ja noch gelacht. Wenn uns nicht das Musizieren richtig Freude macht. Wenn uns nicht das Musizieren richtig Freude macht. Wer gut schmiert, fährt auch gut, nimm Musik dazu. Wenn's nicht recht weitergeht, hilft Musik in Not. Denn ohne Musik geht nichts, ohne Sang und Klang. Ohne dass es lustig ist, bleibt doch keiner lang. Ohne Musik geht nichts, wär ja auch gelacht. Wenn uns nicht das Musizieren richtig Freude macht. Wenn uns nicht das Musizieren richtig Freude macht. Hey! Danke Frans! Dank u! Frans verzint zich straks sowieso terug in de finale. Hè? Geef hem nog een applaus! Een eigen Frans Kronenberg! En voor Frans, dames en heren, dan gaan we even naar Maastricht. Naar twee gezellige vriendinnen van mij. Ze hebben al het liedjesconcours in Maastricht gewonnen. Maar ze hebben ook al een paar keer in het LVK gestaan. Ontvink hem met een groot applaus, dames en heren. Hij is voor u Duo XL. Goedemiddag. Hallo. Wir lieben het leven, het team. Alleen al een dag voor ons zien. Dus is goed een tijd van leven. En zich goed geschenken geven. De vastelavond is nog bij de zijs. Die zon niet weer, tenminste het mag schoen al was. Lulu en geluksvogel voorzien. En dan vergeven weer het leven een team. Alles bij hemzelf, het schip van wie het liefste heet. Dat het van niet van zonder, dat is altijd zo geweest. Iedereen die moppert, maar en niemand is niet blij. Ja, zelfs die wat het meeste heet, die wil toch nog gaan bij. Dat rijdt het als ja dames, maar dat zien de lui niet nu. Dat zien ze dan vergeten, daarom nu staan maar een streep. Weer geven het leven een team. Alleen al een dag voor de zin. Dus is goed de tijd van leven. Als ik goed geschenken geven. De vastelavond is dan bij de zuid. Ik zal niet meer tenminste het nog schoen al was. Lulu en geluksvogel voorzien. En dan vergeven weer het leven een team. De knotert zich gaat al van lang gezichten, no, no, no. De huurschermen minst niet fluiten, aan poezien die lijn op toon. Der zingen dat het is als zo, het leven is een feest. Want voor hetzelfde geld was het vanzelfs goed geweest. Chagrijnen het leven doet dan niets nog niet misschien. Want later wordt dan blij zien toch voorop de wereld zien. Weer geven het leven een team. Alleen al een dag voor dan zien. Dus is goed de tijd van leven. Als ik goed geschenken geven. Je vastelavond is dan bij de zuid. Die zo niet weer tenminste het mag schoen al was. Lulu en geluksvogel voorzien.
is het heen. Gewoon. Fantastisch. Zeg, vergoed meteen weer. Want daar komt ze. Daar komt Maria. Heerlijk. Hoppa. Laat ik huren. Met een vaste lovendheid is Maria op stap. Vroeger met de kinderdriel bij moeder lekker hap. De wil zijn opgehad, wel kus en drukjes oude kist. Die neemt ze hoe dan ieder het, daar is ze niet goed vies. Laat ik huren. Ja, dat kunt Maria. Met haar wagen op het plein. Ja, dat gaat Maria. Vast de lopen vindt ze mee. Hier zit super. Ja, dat is Maria. De Zuidse overal. En kunst Maria tegen. Daar is het carnaval. Draaien. Puntje met het hartje. Nu na al die jaren heeft ze nu gebouwd elkaar. Hier dat komt ze al van niet van weet wie het clochard. Nu ziet hij niet ze boven op, ze draait daar met haar kont. De lui die doen daar lustig met de streepste in het hoofd. En natuurlijk Gulp, we springt ook in het rond. Ja, dat kunt Maria. Tot toe. Met haar wagen op het plein. Ja, dat gaat Maria. Vast de loven vindt ze mee. Ja, dat is Maria. De Zuidse overal. En kunst Maria tegen. Daar is het carnaval. Nog een keer. Ja, dat kunt Maria. Met haar wagen op het plein. Ja, dat gaat Maria. Vast de loven vindt ze mee. Ja, dat is Maria. De Zuidse overal. En kunst Maria tegen. Wat is het dan? Dan is het carnaval. Hey. Dank u. Dank u, dank u. Als volgende artiest willen we natuurlijk met z'n tweeën een ander geweldig duo aankondigen. En dat is natuurlijk niks meer als knoken heil op de vuil. Oftewel, lief Limburg, lief La Bamba. Het is gek met die 24 economie. Als toen van vastelovend, was toen ervan niet blij. Als de baas zei, doe moest werken, dit jaar kinst toen niet gewoon. Maar baas, mijn vastelovensheid, begint nu net te slow. Allemaal die handjes snongeren, allemaal die handjes snongeren. Hey! La la. Ik ben de allereerste die op voor ons zo springt. Die boven op de tafel vast een lovensliedje zingt. Met weersken neder kan bij niks stemming in het goed. Ben ik geboren en sprint, dan zeg ik ja, wat ik maar goed. In mijn vaste lovend weer, doet ik een plezier. Zeg niet dat ik niet joh. Zeg niet dat ik niet in kom. Zeg niet, doe moest overslaan. Het kind ze toch niet maken. Dat is blokken in de kerk. Zeg niet dat ik niet in kom. Zeg niet, doe moest overslaan.
proeven, ik wil ruiken, ik wil zien dat het vastelovend is. En ik wil geen dag, nee geen uur, geen minuut, geen seconde hebben gemist. Lopen weer al met die handjes nog maar. Al met die handjes nog maar. Verheug me op de optocht en ben het nummer 1. Dit jaar dat dans Marieke, mensen kiekens nog niet heen. Mijn huidje dikke trombide, zaad de harmonie. Geet op het pontje op, ik dans alleen een parodie. In mijn vastelovend weer, doet me geen plezier. Zeg niet dat ik niet in kom. Zeg niet dat ik niet in kom. Zeg niet, doe maar zeuversloom. Dat kind ze toch niet maken. Dat is vloeken in het kerk. Zeg niet dat ik niet in kom. Zeg niet, doe maar zeuversloom. Dat kind ze toch niet maken. Dan ze jou even geweld. Ik wil vullen, ik wil proeven, ik wil ruiken, ik wil zien dat het vastelovend is. En ik wil geen dag, nee geen uur, geen minuut, geen seconde hebben gemist. Zwaaien. Al die handjes in de lucht. La la, la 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 la, la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Zeg niet dat ik niet in kom, zeg niet, doe maar zeuversloom. Dat kind ze toch niet maken, dat is vloeken in de kerk. Zeg niet dat ik niet in kom, zeg niet, doe maar zeuversloom. Dat kind ze toch niet maken, kan ze jou niet vergeven. Ik wil vullen, ik wil proeven, ik wil ruiken, ik wil zien dat het vastelovend is. En ik wil geen dag, nee geen uur, geen minuut, geen seconde hebben gemist. Nee, ik wil niks hebben gemist. Dank u wel. Alsjeblieft. Daarvoor hebben we nog een betere voor u metgebracht. Althans, dat denk je voor. Leef! Limburg! Koppen! Dat kan helpen! Goed zo! Die in Oost-Bourgon, die slijntje in een bronsgroen eikenhout. Is het ieder jaar een feest, dat is al lang bekrooid met goud. Het is voor ons het allerhoogste, waar het keur op is een echt. Het hetje vastelovend, en dat is ons alles weg. Daar gaan we! Laat ik huren! Leef, leef, Limburg leef, in de kast leef om en al de petsjes goed. Leef, leef, Limburg leef, hoe de wagens aan en ook de prinsen goed. Leef, leef, Limburg leef, los de hond op maar weer de wereld in. Die het meer alleen, die met iedereen, die met overheen, die met voor en klein, die met nevenheen, die met achterheen. Leef, leef, Limburg leef, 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 Limburg leef. Koppen, laat ik huren! Dat kan helpen! Goed zo! Leef, Limburg leef. Confetti en serpentines kregen die 3 dagen door de lucht. Dat mengt zich met muziek, daarvan hebben we weer genoeg. Doe toch niet een shirtje gekkigheid en een flinke handelspas. Een klodderboontje kleuren, een portie joeks en snap ik vast. Dan snap ik vast. Dan go!
stroom. Leef, leef, Limburg leef, hoe de wagen zacht, daar op de prinsen goed. Leef, leef, Limburg leef, was de hoen, papa, weer de wereld in. Die het Nederland, die met de Rijn, die met Overijn, die met groot en klein, die met Nijmenijn, die met Achterrijn. Leef, leef, Limburg leef, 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 Limburg leef. Onze nachtegaal brult van hun spot, onze leeuw en zingt vol. Zelfs niet wel lopen door de bad, lopen samen op die toer. Die handjes in de lucht en allemaal klappen! La, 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 la. Laat ik jullie! La, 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 la. Met z'n allen! Leef, leef, Limburg leef, wie de kast maar op en onder bekjes goed. Leef, leef, Limburg leef, hoe de wagen staat en op de prinsen goed. Leef, leef, Limburg leef, los de hoen, papa, weer de wereld in. Wie de Nederlijn, wie de Nederlijn, wie de Overijn, wie de groot en klein, wie de Nijmenijn, wie de Achterrijn. Leef, leef, Limburg leef, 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 Limburg leef. Leef! Dankjewel! Jongens, je maakt ons ramp kapot. Ja. En dan moeten we nog de volgende artiest aankondigen. Zongen om. Oké, maar dat gaan we toch doen. De volgende zangeres. Ja, 2 jaar geleden kost die volgens mij nog nemens. Misschien een paar lui in Maastricht, maar dat moeten nemens. Maar na 2 schitterende LVK-finales moet ook de rest van Limburg eraan glijven. Harold, dan heb ik het over. Uit Maastricht, dames en heren, Katja Hens! Hey! Goeiedag, Gelpen! Dag, chatties! Die bist het helemaal. Die bist ook echt het allerschönste in mijn leven. Die brengt mij aan op hoog. Als ik er bis ist er weer het te beleven. Dat is mich prüfen om het leven wie den allerschönste weer. En dat gevoel dat ik mich is, zo zou het altijd moeten zijn. Die bist het helemaal. Die bist ook echt het allerschönste in mijn leven. Wat gezellig! Ich werd nog goed, de eerste keer had ik zo gehad, het smaakt nou meer. Die roet geen groene kleuren en ik wist niet wat ik zag. En ieder jaar komt zich weer terug, stalt hij alles van geluk. Kom bij alle armen in de nacht, voor ik gewoon alle vlaggen uit. Het weer gezongen en gesprongen en geblazen op die doet. Die bist het helemaal. Die bist toch echt het allerschönste in mijn leven. Die brengt mij hard op hoog. Als ik er bis ist er weer dat te beleven. Je liet mich prüfen aan het leven wie den allerschönste weer. En dat gevoel dat stiet mich gissen zou het altijd moeten zijn. Die bist het helemaal. Die bist toch echt het allerschönste in mijn leven. Heerlijk! Nu vraag mich echt niet wie ik ben, waarom ik zo gelukkig ben. De hupste in die echt schöne Schuhplekske in die schaar. Ik hoef er gar niks
Goed zo. Gaat je met mij pronken? Daar gaan we. Nu moet ze eens weer eens zien worden. Kijk nu toch, hij is daar niet schoon. Het moest een lied weer gezongen. Het moet toch echt niet gekker worden. Hij is het te doen, nu moet ze eens weer eens zien worden. En iedereen valt van geluid. We vieren samen vastenavond. En de vrijdag aan de steun. We vieren samen vastenavond. En de vrijdag aan de steun. Rieke van tevoren, de zuster om de kleuren. Limburg trekt zijn allerschoonste pijsje aan. Dat is dus weer gegeven, voor mij het beleven. Komt door te lang het krijgen van de hand. Stond weer gezellig weer begin. Dan zeg je veel met een lachen tegenin. Nu moet ze dus weer eens zien worden. Kijk nu toch, hij is nog niet schoon. Het moest een leven weer gezongen. Het moet toch echt niet gekker worden. Hij is het te doen, nu moet ze dus weer eens zien worden. En iedereen valt van geluid. We vieren samen vastenavond. En de vrijdag aan de steun. We vieren samen vastenavond. En de vrijdag aan de steun. Zo zien we door bevangen, medailles om te hangen. Bloemen in de geen zoek nu die kleuren gaan. Alles om het even, de vulste richtig zweven. Het ganse jaar wie jij opgewacht. Zet vast een lijn voor ons dan. Hou eens geestjes nog maar en zonder de gaan. Nu moet ze dus weer eens zien worden. Kijk nu toch, hij is dan niet schoon. Het moest een leven weer gezongen. Het moet toch echt niet gekker worden. Hij is het te doen, nu moet ze dus weer eens zien worden. En iedereen valt van geluid. We vieren samen vastenavond. En de vrijdag aan de steun. We vieren samen vastenavond. En de vrijdag aan de steun. En hij die spullen, de geest in de vlag. Die goed groene mullen, dat is Limburg op zijn best. Nu moet ze dus weer eens zien worden. Kijk nu toch, hij is dan niet schoon. Het moest een leven weer gezongen. Het moet toch echt niet gekker worden. Hij is het te doen, nu moest het dus weer eens zien worden. En iedereen valt van geluid. We vieren samen vastenavond. En de vrijdag aan de steun. We vieren samen vastenavond. En de vrijdag aan de steun. En de vrijdag aan de steun. Heerlijk. Wat ziet je hier geweldig. En hoe weet je dat ik in een zang ben? Maar ik werk in Heerlen. En we hebben een hele duo. Dat heet ergens een route in Maastricht. Maar dat weet je gar niet, hè. Maar als ik zeg, loemele, wat dacht je dan? Ja, dat moet nog een keer. Loemele. Loemele.
voor, dat moet bij eigen schaam. De man nog gewoon met poesen, al hoeft dat drukker schiet. Want met de kele landskoop, daar was ze niet weer kwijt. In zinde zoveel wegen, kom her uit de sloot. Van hingen op zijn kerken, zong her daar in de boot. Loemelé, loemelé, haal de loemelé, kom kiegens in de kist. Loemelé, loemelé, lood eens kijken wat bij je gezuurmer is. Loemelé, loemelé, kom mij nou met en best niet zo verlegen. Hengt de pungel aan de woord, dan is het lieden maar de vloot. Vult het met, of vult het tegen. Ja! Wie meer we hoge zuur wie beter worden koers. Al hou me lukster indruk, dat heb ik nooit gevoeld. Want voor de pungel loemelen, wou fosser wie je ging. Kreeg me een gans klipukke, niet groter wie een pink. Ne windvogel, een buurlijke, een pinker gans vereerd. Al horen het klikpullen, het wordt toch de muite weer. Loemelé, loemelé, haal de loemelé, kom kiegens in de kist. Loemelé, loemelé, lood eens kijken wat bij je gezuurmer is. Loemelé, loemelé, kom mij door met en best niet zo verlegen. Heet de pungel aan de woord, daar is hem lieden maar de vloot. Vult het met, of vult het tegen. Wat houden vierde snerven, bent her aan bogen gong. Want nu slot hij geblieken, waar het verder van vond. En wist het juist de middelboor, daar gong ze door genoes. En schat is wat ze kriegen, kost jou zelfs de chicste blouse. Het snoeken van de opa, de lakens van gebed. De pungel van de pap en van de oma het corset. Loemelé, loemelé, haal de loemelé, kom kiegens in de kist. Loemelé, loemelé, lood eens kijken wat bij je gezuurmer is. Loemelé, loemelé, kom mij nou met en best niet zo verlegen. Heet de pungel aan de woord, dan is het lieden maar de vloot. Vult het met, of vult het tegen. Ja, lief natuurlijk op voor de laatste keer de kampen. 1, 2, 3. Loemelé, loemelé, haal de loemelé, kom kiegens in de kist. Loemelé, loemelé, lood eens kijken wat bij je gezuurmer is. Loemelé, loemelé, kom mij dan met en best niet zo verlegen. Heet de pungel aan de woord, dan is hem lieden maar de vloot. Vult het met, of vult het tegen. De windvogel, een muurlijke, het licht van porselein. Met de handen liggen glas van loemelbouw en loemelé. Hanger. Dames en heren, Lodde Gurenvuur, Katja Heijns. Paul en Leo, tot gauw! Hoi, hoi! Hoi Katja. Het volgende liedje, lieve dames en heren, gaat voor alle manslu en vrouwlu die aan wagens gebouwd hebben de afgelopen jaar. En weer voor die geweldige optochten in Limburg had gezorgd. Door we hebben ooit een keer een liedje geschreven van Get wat met ons niet gebeurd is. We zingen hem toch. 2 maal afgezegd en... Dat dacht ik toch. Allee. Dit is een rondje lopen hier. En steen maar vuur de wagen houden via een goed idee. Een dikke bulles van papiermaché. We hameren en sjoesterden bis 3 uur in de nacht. Het woord allemaal goed en verschander dan verwacht. We houden in de blonde schuurke van lokale fans. Maar wie je denkt ligt veel, ik word toe zak in instrument. En nu wat zacht, hè?
van zijn leven door gemuur. In de boekel van het duien en de nerven lang kapot. Daar komen Van Noers van zijn leven met nog hoete, tweemaal afgezegd en op de kot. 4 handen eraan getrokken en met 11 man geduid. De waan wordt er veel te goed gegooid. Wat had virus gevregeld, al dat duvel geprobeerd. Van al dat jurgen is ons vrouw de waan verschangeleerd. 4 handjes op lager, maar verkriegen het niet goed. Nu raakt op met de drank weer, want de wordt op de al goed. Ja! Daar komen Van Noers van zijn leven met nog hoete. Dat kind Van Noers van zijn leven uit de schuur. Daar komen Van Noers van zijn leven met nog hoete. Dat kind Van Noers van zijn leven door geen muur. In de boekel van het duien en de nerven ram kapot. Daar komen Van Noers van zijn leven met nog hoete. Tweemaal afgezegd en op de kop. 4 handen met de deur gezegd en handen heng voor kweerten. 4 ruilen van mijn eerste dienst en kennen 4 vergeten. Laat ik huren nu! Daar komen Van Noers van zijn leven met nog hoete. Dat kind Van Noers van zijn leven uit de schuur. Daar komen Van Noers van zijn leven met nog hoete. Dat kind Van Noers van zijn leven door geen duur. In de boekel van het duien en de nerven ram kapot. Daar komen Van Noers van zijn leven met nog hoete. Tweemaal afgezegd en op de kot. Tweemaal afgezegd en op de kot. Dankjewel, dankjewel. Merci. We brengen u de hartelijke groeten u van de Heerlijke Vastelovensvereniging De Winkbulen en hun prins Mark. En hij zegt dat hij hoopt dat hij een geweldige vastelovend had gehad bis nu touw. Want het gaat natuurlijk nog heel lang, heel veel weer. We zingen nog een liedje voor Oud-Helen. Ik kan er lekker met blaren, tenminste ik hoop dat hij het kent. Maar wanneer het niet zo is, zingen 4 wel. Laat maar komen. Ja, wij weten het. Stellig vuur en Klingenplein, met schiem van Lingenbeum erbij. Een kruising in het centrum van de stad. Het broesde van bedrijvigheid, van leven en gezelligheid. Een plaats waar ooit de tram gevaren had. In Bierschaft, Lu en wat voor een, lo gingen een goed kruis versteen. En een mooie stemming in de boet. De hergot trok zich dat niet aan. Hij zong door met de rug op aan. En bij de bieg kwam alles toch weer goed. Laat ik huren! Hingen geen hergotsvot, ja, hingen geen hergotsvot. Het laatste glaasje wordt verschot. Hingen geen hergotsvot. Hingen geen hergotsvot, ja, hingen geen hergotsvot. Het laatste glaasje wordt verschot. Hingen geen hergotsvot. Uit Holland of uit Engeland, van Jekeren en Jekersland, dat die gengel voelt zich door wie heen. En hou
bloemen zich bij je gepakt. Dan wordt nog vlot getuigen gemaakt. Gespek en ei in doepelen met zeem. En wordt het oepen dagen door. En wonen wij op Hemago. Dan wordt het stukje drukste probleem. Wat wonen dat een roet gevlot, dan wonen zich de box kapot. Ik vraag het wie vertelt ze zo het heen. Hingen ergens vod, jo, hingen ergens vod. Dan voel ik mich de box kapot. Hingen ergens vod, hingen ergens vod, jo, hingen ergens vod. Het laatste glaasje wordt verschot. Hingen ergens vod. En doe hier, kom op. Hingen ergens vod, jo, hingen ergens vod. Geen halen, kom op. Het laatste glaasje wordt verschot. Hingen ergens vod. Kom op, Hingen ergens vod, jo, hingen ergens vod. Het laatste glaasje wordt verschot. Hingen ergens vod. Hingen ergens vod, jo, hingen ergens vod. Het laatste glaasje wordt verschot. Hingen ergens vod. Hingen ergens vod, jo, hingen ergens vod. Het laatste glaasje wordt verschot. Hingen ergens vod. Jongens, bedankt, dankjewel. Dankjewel Barcelona. Ja. Hingen ergens vod wordt dat. En de hergot, dat had de afgelopen dag laten zien dat er een Limburger was. Want hij had het zonnetje laten schijnen. En nu begint het een beetje te bewekken. Dan begint een beetje te grienen dat het bijna afgelopen is. Lieve hergot, laat nog even een beetje terug. Heb je nog stemming? Oké. Dames en heren, lief carnavalisten. Dom en Deul, die kent voor ondertussen al. Die komen strak nog. Maar die zijn nu zo bekend in gans Limburg. Dus dat dialect van hun, dat kent iedereen nu verstaan. Daarom ben ik ook helemaal niet bang. Dat de artiesten die doen daar klaar zijn, die twee jongen, dat die ook gans kunnen doorbreken in gans Limburg. Voor de eerste keer op een goed podium hier in Limburg. Twee gebroers uit Oostkanton. Hier komen de Promi Brug. Bis dans DJ changé Kunnen abgeschnitten door De ritmusur En alle lügen zingen viel Op ons mee doen we zingen Ja la la Ja la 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 Ja la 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 Ja la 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 Ja la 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 Ja la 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 la
Ja, la, la. Oké, Jans Linders, steht op, we maken Polonaise. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. Sing, hey! Jawel, ich leef Karnevalisten. Van het volgende liedje gewoon één vinger in je lood en we schonkelen. Waar links naar rechts, waar voor nog, waar over nog, waar links. En met allemaal. Waar links, waar voor, waar over nog, waar links. Muziek! Okay, wir hauken uns alle mal einfach schonkelen. Jans Linders wird Karneval. Achtung, geht los! Waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts, waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts. Er speelt de accordeon en de schonkele mit. Er speelt de accordeon, alle stoppen om. Er speelt de accordeon, het blijft jongen weer stil. En op zijn melodie zongen we nog niet, leider is ze niet meer. Achtung, verschonkelen, achtung. Waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts, waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts. In de Himmel de zon schijnt, in de wachelijk het water. Dat is ook normaal zo, dat is ook ideaal. En ook aan het wolken, en ook aan het treinwild. De karnevalisten is dat toch reaal. En dan zongen nog een keer achtung. Waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts. Waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts. Okay, en nu alle hingen in Loert, laat die handjes hier. Da junt de Ärmel hoch, hier ist de Stimmung jod. Wenn man so sieht, wie der alles mag blinkt. Okay, alle hängen nur ein Verrückten. Da junt de Ärmel hoch, wer hat es richtig jod. Wenn man so sieht, wie der ruhig amüsiert. Okay, wir schonkelen noch ein keer. Waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts. Waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts. Achtung! Waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts. Waar links naar rechts, waar voor nog achter, waar over nog onder, waar links naar rechts. Hey, dankjewel! Wow, geweldig mannen! Dames en heren, nog een applaus voor de Promi-brug! Super! Dank je mannen! Zo, en dan dit goed spektakel, dames en heren, gewoon voor even over nog gans gaat anders. De volgende artiest is just terug uit China. Hij heeft even een tussenlanding gemaakt, want maandag vertrekken we naar Taiwan. En ja, het is een echte Limburgse jong. En ja, de vastelavond zit er geen zin bloot. Van gewoon lekker met zingen. Ontvingt hij man met een groot applaus, want hij is voor u Martin Hurkens. De klanken van de ovenklok weer jubelend als muziek über ons Limburgs lijntje gaat, dan willen wir ons riek en
door de avondzon bestrooid. Knille kinger voor het kruid, best alleen in Limburg nog, langs iedere zandweg zuist. Wie schoon als Limburg is, begrip toch nimmer, alleen de Zuiderling. Het schoonste is, want door de jaren heen bleef Limburg onbetwist. Dat stukje Nederland, dat het schoonste is. Es is zilverig, lintje is haast, door berg en busch omzult, wo jeder Zuiderling in de vreemde is van dreut. En vult het leven soms niet met, en zoekste nog het geluk, die we in gedachten storm. En denk aan hulpen terug. Alleen de Zuiderling, de Limburg lief is, want door de jaren heen bleef Limburg onbetwist. Dat stukje Nederland, dat het schoonste is. Want door de jaren heen bleef Limburg onbetwist. Dat stukje Nederland, dat het schoonste is. Dankjewel allemaal, dankjewel. Het ziet schitterend uit van die boven, moet ik zeggen. Hartstikke mooi. Zullen we er een doen? Allee. Kent je allemaal? En doet flink met, zou ik zeggen. Dan hoef ik minder te doen. Muziek. In Salz kann man gut, da kann man gut lustig sein, wenn die Musik spielt, Aldrio. In Salz kann man gut, da kann man gut lustig sein, so wie nirgendwo, Aldrio. Es blüht der Hollunder, der ganze Sommer wird unter und die Liebe, die blüht das ganze Jahr. In Salz kann man gut, da kann man gut lustig sein, ja, das haben wir nirgendwo, Aldrio. Das kann man gut, da kann man gut lustig sein, wenn die Musik spielt, Aldrio. In Salz kann man gut, da kann man gut lustig sein, so wie nirgendwo, Aldrio. Es blüht der Hollunder, der ganze Sommer wird unter und die Liebe, die blüht das ganze Jahr. In Salz kann man gut, da kann man gut lustig sein, ja, das haben wir nirgendwo, Aldrio. Mein Liebeslied muss ein Walzer sein, wenn Blütenduft und voll Sonnenschein, wenn beim ersten Du ich dich an dich schmieg, drückt mein Herz dazu leiser Walzermusik. Mein Liebeslied muss ein Walzer sein, voll Blütenduft und voll Sonnenschein, und das Lied, das mir sagt, ich bin dein. Soll doch nur ein Walzer sein, soll doch nur ein Walzer sein, und das Lied,
in mij. Zal nog maar een wiener walser zijn. In weißen Rüsten am Wolkensee, da steht das Glück vor der Tür. Und ruft dir zu, guten Morgen, tritt ein und vergiss deine Sorgen. Und musst du dann einmal fortgehen, wird der Abschied so schwer. Dein Herz, das hast du verloren, im weißen Rüssel am See. En nu de allerlaatste, dan ben ik weer weg. Allemaal onder met ik met. Daar komt er. Adieu, adieu, und vergiss mich nicht, und vergiss mich nicht. Und eines Tages mit Sang und Klang, da steht ein Fähnrich zur Garde, ein Fähnrich, jung und voll Leipzig und stand auf der Kappe die goldene Kokarde. Da stand die Mutter vor ihrem Sohn, hielt seine Hände umschlungen, schenkte ihm ein kleines Medaillon. Und sie sagt zu ihrem Jungen, gerade lachen in den Sonnentag, was immer geschehen auch mag. Hast du Sorgen, Minen, komm mit ihnen, klatte, grattata, für Trübsal sind andere da. Verwärter Offizier, adieu, adieu, komm, vergiss mich nicht und vergiss mein kleiner Gardeoffizier. Adieu. Dankjewel, Gulpe. En Johnny. Tot allemaal, tot ziens allemaal. Wauw. Wat een stem, wat een stemming. Dankjewel, dankjewel. Hondervel. Of wie ze misschien zeggen, chevrooien. Heerlijk. Ook dat is vastlovend. Geef hem een groen applaus. Martin Hurkens. Geweldig, dankjewel. Chic. Dankjewel. Goed. Dan gaan we nu naar Heerlen. Nou ja, Heerlen. Nou, Weltet om precies te zien. Want daar komen de volgende artiesten vandaan. Afgelopen zaterdag hebben ze nog hun 11-jarig bestaan gevierd in het dorpshuis in Welte. En daarom is ook dit optreden hier op die geweldige Gulper Vastlovensfinale heel bijzonder. Hier komen ze met dansgroep De Dorpsgekken. En zij is geboren, of woont zij jarenlang. Dan is zij een Limburger met die hebt en met verstand. Wie ze niet zo wat ze is, dat maakt toch mij niet zo. Als Limburgse mens best er vanzelf toch al goed. Ik ben verliefd op mijn Limburgs land. Verliefd op mijn Limburgs land. Hollanders daarboven, die kijken op ons neer. Volkomen onterecht, want hier had het met z'n weer. En knipt dat vieze en het grap, dat smakt als hij wie zee. Ze komen met Dries Roelvink en geen andere oude leeuw. Ik ben verliefd op mijn Limburgs land. Verliefd op mijn Limburgs land. Ik ben nooit meer goed, hij doet best mijn hele lang. En onze zachte G-hart, de allerschoonste klank. Dus kunt ze hoe het zuiden, daar weet ze wat het is. Het stond ze gevuld, wat zeggen de Limburger is. Was
vastelovend vieren, dat doet hier allen uit. Van de 11 ook nog eerder met ouder op nuit. Dus worden ze toch goed gedaan zijn voor het geen en doen. Daar ging het ons voor dat echte Limburgs gevoel. Ik ben verliefd op mijn Limburgsland. Verliefd op mijn Limburgsland. Ik ben nooit met goedheid, doe best mijn hemeland. En onze zakelijke had de allerschoonste klant. Dus kunt zo het zuiden, daar weet ze wat het is. Een stolse gevoel dat ze de Limburger is. Australië is echt prachtig, het zangweer in zak. Dat zult u echt die stinksvleugel in de nacht. En zie je vast geloven, dat is het helemaal geen. Jongens, jij nog een buur, 4 handen op een ei. Ik ben verliefd op mijn Limburgsland. Verliefd op mijn Limburgsland. Ik ben nooit geen goed bij, doe wist mijn nemen. En onze zaktige had de allerschoonste klant. Dus kunt ze uit het zuiden, daar weet ze wat het is. Een stolse gevoel dat ze de Limburger is. Ik ben verliefd.